Hippopotamus amphibius, oftewel paard van de rivier. Maar het nijlpaard is geen familie van het paard, maar van de varkens. Dat is goed te zien aan zijn rozige huidskleur en zijn korte pootjes. Kijk verder om van alles te weten te komen over het nijlpaard. De nijlpaarden leven in en om het water, in de rivieren, plassen, meren en moerassen in een groot deel van Afrika. Als er maar genoeg water te vinden is om te baden en gras om te grazen. Ze hebben geen vacht, slechts enkele borselharen op de staart en het gezicht. In de huid zitten klieren die een stof afscheiden, die aan de oppervlakte een rode kleur krijgt. Deze afscheiding dient onder andere als zonnebandcrème, ontsmettingsmiddel en parfum. De snijtanden zijn zeer groot en dienen voornamelijk om te vechten. Bij mannetjes zijn de hoek- en snijtanden groter dan bij de vrouwtjes. De tanden kunnen een lengte krijgen tot 50 centimeter. Een mannetje, bul genoemd, markeert zijn territorium door mest en urine langs de oevers te sproeien. Hij verblijft hier een aantal jaar met zijn vrouwtjes en neemt uitdagingen van andere mannetjes aan door zijn bek open te sperren en zijn gevaarlijke tanden te tonen, die dodelijke wonden kunnen toebrengen. Jonge bullen worden als ze 6 jaar oud zijn meestal uit de groep verdreven. Het nijlpaard heeft een kop-romp-lengte tot 3,5 meter en een schouderhoogte tot meer dan 1,5 meter. Mannetjes zijn groter dan vrouwtjes. Vrouwtjes wegen tot 2500 kilogram en mannetjes tot 3200. Het nijlpaard is goed aangepast aan het leven in het water. Ogen, oren en neusgaten liggen aan de bovenkant van zijn kop, zodat hij kan ademen, zien en horen terwijl hij bijna onder water is. Overdag verblijft het nijlpaard in het water, zodat het beschermd is tegen oververhitting, uitdroging en zonnebrand. 'S Nachts verlaat het het water om te grazen. Het heeft meestal vaste paden van het water naar de graasweide. Het voedsel van een nijlpaard is geheel vegetarisch en bestaat uit grassen en waterplanten. Het nijlpaard graast met de grote, stevige, leerachtige lippen, niet met de tanden. Het nijlpaard leeft in losse kudden van 2 tot 50 dieren. In het droge seizoen, wanneer veel poelen droogvallen, kunnen deze kudden zich samenvoegen tot grote kudden van meer dan 200 dieren. Als het nijlpaard onder water gaat, sluit het de neusgaten en oren af. Zodra het weer boven komt, blaast het eerst de resterende lucht met kracht uit de longen om zo te voorkomen dat het water in de neusgaten krijgt. Een volwassen nijlpaard kan makkelijk 5 minuten onder water blijven en er zijn metingen van bijna 15 minuten. Gemiddeld blijft het echter geen 2 minuten onder water. Nijlpaarden slapen meestal ook onder water. Als slapend komen ze boven om adem te halen, iets wat net zo automatisch gebeurt als het ademhalen zelf. Hoewel het nijlpaard ontzettend van water houdt, zijn ze niet in staat om te zwemmen of te drijven. Nijlpaarden hebben echter wel zwemvliezen tussen hun tenen, die helpen bij het voortbewegen door het water. Dat doen zij door zich af te zetten van de bodem, om zodoende te galopperen. De jongen worden na een draagtijd van 8 maanden gedurende het hele jaar doorgeboren, hoewel de meeste tijdens het regenseizoen ter wereld komen. Het jong wordt geïsoleerd van de kudde geboren. Moeder en jong blijven 2 weken bij elkaar voor ze terugkeren naar de kudde. De jongen die bij de geboorte tussen de 25 en 55 kilogram wegen, zijn dan nog vrij speels. Na de eerste maand beginnen de jongen voorzichtig voor het eerst met grazen. Nijlpaarden zijn veel gevaarlijker dan ze eruit zien. Het is in Zuid-Afrika, na de malaria-mug en de nijlkrokodil, het dier dat de meeste menselijke slachtoffers eist. Het is vooral heel onverstandig tussen een nijlpaard en het water in te komen. Het dier voelt zich dan afgesneden en valt aan.
Ook is het gevaarlijk om met bootjes in de buurt van nijlpaarden te komen. Ze gooien soms de boot om en takelen mensen dan akelig toe met hun tanden. Bye Hippo, we are safe. Een volwassen mannetje kan een 3 meter lange krokodil in tweeën bijten. De dieren lijken sloom en traag, maar aan land kunnen ze een snelheid tot 30 km per uur halen en zijn ze uiterst wendbaar. Kijk ook naar de Afrikaanse legende over het nijlpaard, verteld door onze gids Costa op een Sundowner cruise over de Kwando rivier. And can be opened for almost 180 degrees Celsius, which is in the half of a round. Ben je enthousiast geworden na het bekijken van deze video? Abonneer je dan op mijn kanaal om nog meer video's te zien. Op de startpagina van YouTube zie je dan onder abonnementen dat er weer nieuwe video's geüpload zijn. En vergeet niet om deze video te liken.